Mede om de Zeeuwse economie uit het slop te halen werden in de 19e eeuw grote infrastructurele werken aangelegd. Zoals de spoorlijn naar Vlissingen en het kanaal door Walcheren. We staan hier midden op de brug, op de stationsbrug in Middelburg. Met aan de ene kant het station van wat nu de Nederlandse spoorwegen zijn. Dat station is gebouwd in 1873 en was aanvankelijk het eindpunt van de Zeeuwse spoorlijn. Aan de andere kant zien we het kanaal door Walcheren richting Veere. Het zijn dus twee voorbeelden van een infrastructurele innovatie, een infrastructurele vernieuwing in de 19e eeuw die een belangrijke rol speelde in de ontwikkeling van de regio. Het kanaal door Walcheren loopt van Veere via Middelburg naar Vlissingen. Hoewel dit kanaal pas in 1873 gereed kwam, werd met het eerste deel min of meer al aan het begin van de 19e eeuw begonnen. In een poging om van Walcheren en in het bijzonder Middelburg weer een internationaal handelscentrum te maken, werd toen het kanaal Middelburg-Veere aangelegd. Dat kanaal en de nieuwe haven van Middelburg werden in 1817 in aanwezigheid van koopman-koning Willem I geopend. Dat is toch een belangrijk moment, omdat koning Willem I die had het idee dat, want Nederland en wat nu België heet, waren toen nog één geheel. En koning Willem I had het idee dat België moest een land worden waar de industrie hoogtij vierde en in Nederland moest de handel hersteld worden. Daarom werden in deze periode in Zeeland, net als in de rest van Nederland overigens, nog meer kanalen aangelegd. Zoals het Goesse Havenkanaal en het kanaal van Gent naar Terneuzen. En toen in 1839 de eerste trein in Nederland ging rijden, werden er ook vrijwel direct plannen gesmeed voor een spoorlijn door Zeeland. Het duurde even, maar na het aanleggen van de Sloedam en de Kreekrakdam, waarmee de eilanden Walcheren en Zuid-Beveland een verbinding over land kregen met de rest van Nederland, kwam er in 1868 een spoorlijn van Roosendaal naar Goes. Een paar jaar later naar Middelburg en uiteindelijk naar de haven van Vlissingen. En het is bovendien het eindpunt van de Zeeuwse spoorlijn, omdat het ook het beginpunt was van de export van goederen vanuit Zeeland naar het Verenigd Koninkrijk of naar Engeland. Er is een mooi voorbeeld van de export van kersen. In Zuid-Beveland is het gebied waar de kersenteelt tot hoge bloei kwam. En er werden aparte mandjes ontwikkeld zodat de kersen niet beschadigden. En die gingen per trein naar Vlissingen en dan met de boot van de stoomvaartmaatschappij Zeeland naar Londen. Er waren dus wel degelijk bedrijfstakken die van de spoorlijn en de nieuwe kanalen profiteerden. Maar de verwachte groei van de handel bleef om tal van redenen toch uit. Dat is natuurlijk wat we allemaal hopen, dat die aanleg van kanalen of spoorwegen dat leidt tot economische groei. Maar aan de andere kant is het ook makkelijker om de regio te verlaten. Dus veel arbeiders uit Zeeland die gingen in de Rotterdamse haven werken omdat ze nu gemakkelijk met de trein op en neer konden. Inmiddels was België ook nog onafhankelijk geworden. En bij de afscheiding waren afspraken gemaakt dat Nederland de aanleg van dammen in zijtakken van de Schelde moest compenseren. Met de Kreekrak en de Sloedam was de aanleg van twee nieuwe kanalen noodzakelijk geworden. Het kanaal door Zuid-Beveland en het kanaal door Walcheren. Ja, dit is dus het stuk van het kanaal door Walcheren tussen Vlissingen en Middelburg. En dat werd met de hand gegraven. En daar zijn nog hele mooie foto's van een Vlissingse fotograaf Preuninger. En dan zie je ze dus met handkarren zie je ze dus de grond eruit halen en naar de oevers brengen. Een enorm karwei dus. Maar in 1873 verrichtte koning Willem III de officiële opening van het kanaal en het station in de haven van Vlissingen. Toch leidde ook dit kanaal niet tot het herstel van de handel. Zeeland had nu indrukwekkende infrastructurele werken waar de Zeeuwen dankbaar gebruik van maakten. De passagierstreinen naar en van Roosendaal zaten vol en het kanaal door Walcheren werd uiteindelijk vooral een handige route voor de pleziervaart. Maar de economische groei bleef uit.
omdat de infrastructuur nooit de beslissende en alleen bepalende factor is voor economische ontwikkeling. Daar heb je veel meer voor nodig. Daar heb je ondernemersactiviteit voor nodig. Daar heb je de wil om te investeren voor nodig. Daar heb je een hele reeks van factoren voor nodig. En naar mijn idee is dat complex van factoren de reden waarom die bloei is uitgebleven. Grote infrastructurele werken moesten in de 19e eeuw van Zeeland weer een internationaal handelscentrum maken. Maar economische groei bleef uit, ondanks de aanleg van een spoorlijn en het kanaal door Walcheren.